Voor de Poolse supermarkt op het Patijnenburg in Naaldwijk staat een mobiele camera. Dat is gedaan na aanslagen de laatste tijd elders in Nederland bij bepaalde ketens van Poolse supermarkten. Burgemeester Bouke Arends wil dat er op deze locatie cameratoezicht is, omdat volgens hem de fysieke en sociale veiligheid in de omgeving van de supermarkt fors onder druk is komen te staan. Aanvankelijk vonden de aanslagen plaats bij winkels van een keten die in Westland geen vestiging heeft. Maar recentelijk heeft ook de eigenaar van de Patijnenburg supermarkt ermee te maken gekregen.